Het terpengebied was, toen het nog niet bedijkt was, een gebied dat regelmatig overstroomde. En dat betekende dat er geen bomen groeiden. En het zag er dus net zo kaal uit als het gebied dat we hier achter ons zien. En de afwezigheid van bouwhout is ook een van de belangrijkste redenen waarom men zoden ging gebruiken als bouwmateriaal. In het land van de Geisers, IJsland, gaat Daniel Posma op zoek naar het geheim van het Sjerrehoers. Uit terpopgravings is wel het een en ander bekend over hoe de huizen er in Friesland uitzegen. Maar net genoeg om zelfs in een naai te bouwen. En dat is juist wat Posma wil. Daarom gaat er helemaal in IJsland op cursus. Het Noordzeegebied was vroeger een culturele eenheid, om zo maar te zeggen. Dus die gebouwen die hebben waarschijnlijk veel gemeen. En dan kan het dus ook zo zijn dat bouwwijzen, materiaalgebruik die in Schotland en IJsland nog wel bewaard gebleven zijn, dat die vroeger hier ook zijn toegepast. Dus op die manier kunnen we door middel van goed onderbouwde vergelijkingen toch een heel aannemelijke reconstructie van een vroegmiddeleeuws huis maken. Het Sjerrehoers is net alleen een nieuwsgierig project voor archeologen, maar moet ook een nieuwe attractie worden voor het archeologisch typepunt in Vuttgem. Maar daar zal nog wel wat werk voor verzet worden moeten. Want het hoers wordt 4,5 meter breed en 15 meter lang. Maar waar komen al die sjerren nou zwaai? Die halen we hier buiten de dijk weg. Dit is een buitenrijks kweldergebied, Noorderleeg, bij Hallem in de buurt. En dit is op dit moment onze beste vergelijking voor hoe het er vroeger ook achter de dijk uitzag. En hoe dat eruit komt te zien, dit binnen voorbeelden uit IJsland. De zullen in Vuttgem lieken nog 3 mannen werken weer aan het Sjerrehoers. Voor de bouw ben er nog wel vrijwilligers nodig.